Een wienpark in het wetter van de Isomar. Het varkar van collegepartijen, Partij van de Arbeid en CDA in de provincie. Ze willen het gruste pad van de wienmoen aan de Isomarkant van de Oosten dik hebben. En dat betekent dat een wienpark in de Isomar de meest logische optie is. Jood debatteren de steden hoe het plezen van wienmoen in Friesland. Reetrijdster Irene Wust is sportvrouw van het jaar geworden. Ze kreeg de prijs op het Sportgala in Amsterdam. Wust neemt de titel een mooie bekroning op hem voor haar fantastisch sportjaar. Bij de Mali winnen onder andere Sven Kramer en Epke Zonderland nomineren. De award gong naar Arjen Robben. Voor Rinsie Ritsma wie de Fanny Blankers-Koen Carrière Award. Sportclub Cambuur had gisteren de kwartfinale van het toernooi om de KNVB-beker hellen. De Leeuwters wonnen uit in Almelo maar 3-0 van Heracles. Cambuur speelde een groot van de wedstrijd met 10 man, nadat Lucas Bijker al in de eerste helft een rode kaart kreeg. Hij had sneuntje een pek zwolle dan ik net mij. Joen en vannacht bewolking, zo dan wat rein en het wordt 8 graden. Morgen meest droeg, ik wat ruimwetter en hege temperaturen voor het tijd van het hier, rond 12 graden. De zuidwestenwind is hut morgen.